Goedemiddag, is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Op festival Zwarte Cross in het Gelderse Lichtenvoorde is vanmiddag een bezoeker zwaar gewond geraakt nadat hij uit een hoge attractie naar beneden viel. Al vrij snel landde er een traumahelikopter op het terrein, maar het slachtoffer werd met een ambulance vervoerd naar het traumacentrum in Enschede. Het is onduidelijk hoe het nu met hem gaat. Bij het afzeilen in de attractie Do Your Own Stunt viel de man naar beneden. De Zwarte Cross houdt die attractie de rest van het festival tot en met zondag dicht. Het VVD Tweede Kamerlid Brekelmans sluit samenwerking met de PVV straks niet bij voorbaat uit. Zijn partij en vooral premier Rutte sloegen de deur voor de partij van Wilders dicht na de mislukte gedoogconstructie van het kabinet Rutte 1 met de PVV. Brekelmans erkent de fundamentele verschillen tussen beide partijen, maar beperking van de asielinstroom is een van de stokpaardjes van Geert Wilders. Het kabinet Rutte 4 struikelde juist over de verschillen in opvatting in de coalitiepartijen over de strenge asielaanpak. De Russische nationalist Igor Girkin is volgens Russische persbureaus in een rechtbank in Moskou aangeklaagd voor het aanzetten tot extremisme. De voormalige inlichtingenofficier kan daarvoor 5 jaar cel krijgen. Hij blijft voorlopig vastzitten. Girkin steunt de oorlog in Oekraïne, maar was de laatste tijd erg kritisch op de Russische president Poetin en defensieminister Shoigu. Girkin is een van de betrokkenen bij het neerhalen van vlucht MH17. Hij werd in november bij verstek veroordeeld tot levenslang. En na 40 jaar stopt een van de grootste gratis festivals van Europa, het Haagse Parkpop. De organisatie laat weten dat er geen nieuwe editie komt van het festival dat de laatste jaren gemiddeld nog zo'n 200.000 bezoekers trok. Het is financieel niet meer te doen om een gratis festival te organiseren. Door de coronapandemie, stijgende kosten, veel hogere gages van artiesten en de flink gestegen energieprijzen is Parkpop al langere tijd verliesgevend. Ook een betaalde variant noemt de organisatie niet realistisch. Het weer, opklaringen met in het oosten kans op een bui. Komende nacht is het vrijwel droog bij een graad of 12 en een zwakke tot matige westenwind. Morgen wordt het wisselvallig met regen in het noorden en zon in het zuiden bij 18 tot 22 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Je luistert naar Lucas On Air. RTV Maastricht. 107.5 FM. Girl, you cut those jeans just right. I know you didn't buy them like that. So baby, don't even try that. You dance, oh, you move, yeah, like there ain't nobody watching. But girl, you know I'm watching, don't lie. You got it all figured out. That smile has got me spinning around. Don't even try acting like it ain't no thing. 'Cause I can see you move a little closer, closer. Girl, I gotta get to know you. Everything about you makes me want you, want you. Know what you're doing, baby, don't you, don't you? You've been looking over here all night. And when I look, you look away. Oh, I love the little games you play. I bet you didn't mean to brush my hand when you walked by me. Like you didn't mean to drive me crazy. Don't lie, you got it all figured out. That smile has got me spinning around. Don't even try acting like it ain't no thing. 'Cause I can see you move a little closer, closer. Girl, I gotta get to know you, know you. Everything about you makes me want you, want you. Know what you're doing, baby, don't you, don't you? I wanna get out of here and let me show you how good it would feel to hold you. Put your pretty little head on my shoulder. Oh yeah, don't lie. You got it all figured out. That smile got me spinning around. Don't even try acting like it ain't no thing. No, don't lie.
can see you move a little closer, closer. Girl, I gotta get to know you, know you. Everything about you makes me want you, want you. Know what you're doing, baby, don't you, don't you? Brad Eldredge met Don't You opent deze nieuwe uitzending van Lucas en Air hier op RTV Maastricht. Het is 21 juli 2023 en het is de laatste vrijdag van een hele speciale week hier in Limburg. En daar gaan wij deze uitzending alle aandacht aan besteden. Ik heb hier aan tafel zitten Steven en Marita. Welkom beiden. Dank je. Marita, het is een speciale week in Limburg deze week, nietwaar? Ja, klopt. Wat voor een week is het? Het is de week van de Limburgse popmuziek. En dat houdt in? Dat eigenlijk over de hele provincie heel veel optredens plaatsvinden van Limburgse artiesten. Okay. Die in achtertuinen, in poppodia's, waar dan ook een concertje geven. Of een groter concert, dat ligt eraan. Om eigenlijk te laten zien hoe breed en uitgebreid onze muzikale sector is in Limburg. Ja, inderdaad. Nou, niet de eerste keer dat het festival natuurlijk heeft plaatsgevonden. Of ja, festival is het juiste woord, moet ik het zo zeggen? Evenement, ja, precies. Dat het evenement heeft plaatsgevonden. Voorgaande jaar waren ook wel erg leuk volgens mij. En wat ik er zo heb meegekregen. En deze week is dus ook Lucas en Air onderdeel van de week van de Limburgse popmuziek. En Marita, jij zit in de organisatie van dat evenement. Jij trekt aan de kar. Ja, klopt. Wat doe je zoal? Het is vooral belangrijk om ook contact te zoeken met mensen van... dat je gaat vragen, ga je organiseren? En zo kunnen we ergens bij helpen? En dat we via de website alles bundelen en zorgen dat de bezoekers ook weten wat er allemaal speelt deze week. Mm-hmm. En zo ga je kijken van oké, waar speelt wat? Kunnen we zelf wat doen? We hebben ambassadeurs erop uitgestuurd die ook via social media verslag doen van wat er speelt. En proberen mensen uit te leggen waar ze heen kunnen gaan en waarom. Ja, waaronder Bas is volgens mij een van die ambassadeurs. Ja. Daar zie ik heel veel van hem langskomen. Die was enkele weken geleden ook al te gast hier in de show om te praten over alles wat hij doet. Want hij heeft ook een hele waslijst aan allerlei bezigheden. Steven, nu speelt een van jouw bands volgens mij niet op een van de week van de Limburgse popmuziek. Maar jij zelf hier wel. Dat is in ieder geval fijn. Ja, daar ben ik toch een beetje erbij betrokken. Ja, ben je toch een beetje erbij betrokken inderdaad. Want het valt natuurlijk in de vakantieperiode. Ik neem aan dat dat een bewuste keuze is. Ja, zo kunnen veel mensen die normaal moeten werken toch wat meer optredens gaan bezoeken, ook overdag. Ja, inderdaad. Nou ja, en sommige bands zijn compleet, sommige niet. Hè. Die spelen dan natuurlijk ergens of sommige bands zijn op vakantie. Maar Steven, jij zit hier in ieder geval nu namens jezelf, de Steven Anthony Band, ondanks dat je dat zelf bent. Ja, dat is toch wel een beetje vreemd. Ja, een beetje vreemd, maar jij hebt ook niet stilgezeten de laatste tijd. Pas vader geworden, van harte gefeliciteerd. Hè. Dankjewel. En je hebt een eigen album uitgebracht, je eerste solo-album. Ja. Hoe voelt dat? Ook een beetje vreemd eigenlijk. Had ik nooit gedacht om ooit een radio-uitzending te zetten of überhaupt ooit te zeggen dat ik een solo-album zou hebben uitgebracht. Maar hier ben ik dan toch. Ja, ja, zeker, want dat ook nog eens combineren met het pas vader geworden zijn. Hoe doe je dat? Ik had hem net af voordat hij geboren werd. Eigenlijk gewoon letterlijk de dag nadat ik de plaat af had, toen konden we naar het ziekenhuis gaan. Oké. Moet ik wel ook bij je zeggen dat mijn zoontje 3 weken te vroeg kwam. Dus dat was ook een beetje geluk bij een ongeluk dat ik het af had. Oké. Om het maar zo te zeggen. Maar tot dat punt viel het wel te combineren natuurlijk. Oké, nou tof. We gaan het helemaal hebben over dat album natuurlijk. Hè? Alle verhalen erachter. En zoals gezegd, het is dus de week van de Limburgse popmuziek. Dus uiteraard gaat Steven hier ook een nummer live spelen. Als het goed is, kunnen de mensen de gitaar daar op de achtergrond al zien liggen. Dus dat gaat ook helemaal goed komen. Voor nu gaan we beginnen met Creek Will Rise van Connor Smith. Dit is Lucas on Air. Well, we were sitting on a truck bed when it started raining. She said, I don't mind, got him dancing in a white sundress. Couldn't even find one dry thread, my oh my. I didn't know what I was getting into. I wish the four-wheel drive was just two, 'cause a girl like her on a night like this make a man wanna stay right where he is. The shovel in the way, green eyes are glowing, I'm holding on tight, praying and hoping this truck battery dies, so the road's too muddy to drive. Wanna stay right here all night, if the good Lord's willing that creek will rise. Well, next thing I know, I had my blue jeans hanging on a tree limb. She was
I was falling fast through the Earnhardt. Gordon like a dirt road Daytona in my heart. And we ain't even got to the best part. We didn't have a towel, didn't have dry clothes. She was smiling and saying, hold me, I'm cold. We made a blanket out of that sundress, and the radio won't even let me tell you the rest. 'Cause a girl like her on a night like this make a man wanna stay right where he is. The shovel in the way, your green eyes are glowing. I'm holding on tight, praying and hoping this truck battery dies. So the road's too muddy to drive. Wanna stay right here all night. Lucas on Air. Lucas Le Jeune. RTV Maastricht. De ster van de stad. It's 5 o'clock, just got paid. I'll be off next 2 days. No more working like dogs. No more leash, no more boss. I got a weekend full of nothing to do at all. Yee-haw. I know a place down the road. The girls are hot, the beer's cold. It's 2 for 1, yeah, that's right. Not just drinks, it's girls with guys. I hear them twins are back in town from Saginaw. Yee-haw. You take your alright, you take your can't wait. A lot of bring it on and some damn straight. And mix it all up with some down home southern drawl, y'all. You got to yee-haw. The place is packed, the line is long. The band knows every Haggard song. I'm getting loose, I've had a few. She wants to dance, I do too. But her boyfriend's mad, I think he wants to brawl. Alright, yee-haw. You take your alright, you take your can't wait. A lot of bring it on and some damn straight. And mix it all up with some down home southern drawl, y'all. You got to yee-haw. I'm talking big time. I mean saddle up and hold on tight. And if you know what I'm talking about, y'all, yeah. How about a yeah? Yep. Bow, bow, Y-E-E-H-A-W. Yeehaw. Ja, de country stemming zit er weer goed in. Deze plaat heet Yeehaw. Nou ja, meer country dan dat kan haast bijna niet. Dat was Jake Owen hier in Lucas on Air op Echt TV Maastricht. Ja, Steven, het is tijd om de eerste plaat van jouw album, je solo-album die je hebt uitgebracht te gaan draaien. Well, I Guess It's Something is de naam van het album. Ja. En dan Restless Mind is de naam van de eerste plaat. Dus dat is waar het album begint. Voordat we het daarover gaan hebben, wil ik dan ook even naar het begin van de Week van de Limburgse Popmuziek. Zowel misschien het begin van deze week als van het hele evenement. Want hoe is het idee nu ontstaan om dit te doen hier in de provincie? Nou ja, een tijd terug hadden we natuurlijk dat alles stopgezet werd vanwege corona. En toen ook de muzieksector lag toen plat. En op een gegeven moment kwam vanuit Pop in Limburg en iedereen die daar mee te maken had, die dacht van, joh, zullen we niet eens iets samen gaan doen om te laten zien hoe sterk de sector is. Mm-hmm. En toen zijn ze eigenlijk begonnen met de week op te zetten. En dat iedereen gewoon buiten in tuinen en dat soort dingen een concert kon plannen. Waarbij je dus gewoon ook makkelijk afstand kon houden. Om eigenlijk te laten zien dat, ook al is er corona en kan er niks gebeuren, de muzieksector leeft en er is veel te doen.
Dus zo is dat ontstaan. Mooi, ja, toch een creatieve oplossing dan voor alle problemen waar jullie eigenlijk toen in zaten, nietwaar? Ja, klopt. En je zag ook wel dat er veel behoefte was aan plekken om te spelen voor artiesten en ook voor bezoekers om weer dingen te gaan bezoeken. Oké, heeft het evenement nu nog eigenlijk dezelfde vorm als dat jullie er toen hebben gegeven? Of zijn er inmiddels wat dingen bijgekomen of anders geworden? Hoe we verslag leggen van de concerten zelf is verschilt over de jaren heen. Maar in principe is in essentie de week gewoon hetzelfde gebleven, ja. Oké, cool. Nou, ja, toch mooi om te zien dat jullie van zo'n negatieve gebeurtenis corona toch iets heel positiefs hebben gemaakt. Hè? En daardoor die week begonnen is. En zoals gezegd, Steven, gaan wij nu ook beginnen met jouw album Restless Mind. Is daar de eerste plaat van? Heb je een drukke gedachte? Kun je moeilijk slapen s'avonds of zo? Ja, dat is toch wel een understatement. Ik ben iemand die wel een beetje obsessieve trekjes kan hebben af en toe. En zeker met het maken van deze plaat. Want dan zit je dus in je eentje, of in mijn geval was ik vooral in mijn eentje in mijn bubbel in de kelder aan het werken. En de kelderstudio bij ons thuis. En dan ook gewoon bezig willen blijven. En het niet goed vinden en het opnieuw willen proberen als het niet goed genoeg is. En dat leek me dan logisch om een liedje over te maken. En daar opent het album dan ook meteen mee. Oké, ja, leuk. Wat mij betreft mag je hem ook zelf aan gaan kondigen. Zoals je hoort, hij draait al hier. Ja. Dus ga je gang. Dit is Restless Mind van Stephen Anthony Band. Dat was Restless Mind van de Stephen Anthony Band. Ja, ik vind het wel komisch dat je Stephen Anthony Band en dan ben je toch alleen, hè? Dat is die bewuste keuze dan natuurlijk. Ja, ik vond het toch raar om jezelf als solo-artiest te zien of als solo-artiest te verkopen. En er was ook meer het idee van als ik hier eigenlijk meer mee ga doen, wil ik dit met andere mensen samen doen. Maar ik had wel het gevoel dat ik zelf mijn fundament moest gaan leggen. Oké.
Maar ja, om mezelf als zo'n artiest te verkopen, het voelt gewoon raar. Daar ben ik te bescheiden voor, te erg een bandmens voor. Nou ja, zolang het maar een goede naam is natuurlijk dan, hè? Dan is het alleen maar fijn. Precies. We gaan door naar het Muziek aus Deutschland item. En jij woont in Duitsland, Steven. Klopt, ja. En jouw pasgeboren kind, gaat hij nou tweetalig opgroeien? Hoe ga je dat doen? Ja, dat zal wel moeten, denk ik. Oké. Hij is in Nederland geboren, maar ja, hij woont nu ook in Duitsland. En we wonen net iets te ver we wonen niet heel ver van de grens. Maar als je een klein jongetje wil laten fietsen over een weg waar je 100 mag rijden zonder fietspad, denk ik dat hij toch in Duitsland ook naar school zou moeten gaan. Oké. Dus je zal 2 talen moeten gaan leren. Nou ja, Mark kan ook tweetalig, is weliswaar niet tweetalig opgevoed. Maar ik denk dat jouw kind dan wel tweetalig gaat worden opgevoed. Dat hij misschien wel zo goed Nederlands als Duits gaat kunnen uiteindelijk. Hè? Je weet maar nog. Ja. Dus dat is wel goed. Ik heb een vriend, Lasse, die is ook al eens vaker in de show geweest. Die heeft dat ook. Dus dat is echt wel tof om te zien. Maar Mark spreekt gelukkig ook gewoon Duits. Hè? En vandaag hebben we het in het Muziek aus Deutschland item over de band Provinz. En dat is inderdaad Duits voor provincie. Hoewel Duitsland eigenlijk geen provincies, maar deelstaten kent natuurlijk. Heeft toch de band Provinz uit Ravensburg in Baden-Württemberg gekozen voor een provinciale insteek in hun regio. Dus ze worden steeds meer bekend in Duitsland, maar zoals de naam al zegt, zijn ze in hun provincie helemaal een hit. Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Und jetzt ist es Zeit für Musik aus Deutschland mit Mark. Ja, goedenavond Mark. Ken jij eigenlijk alle Nederlandse provincies uit je hoofd? Vraag ik me nu af. Ja, guten Abend, Lukas, Marita en Steven. Ja, ik denk het wel. Maar ik ga het dus nu niet allemaal opnoemen, hoor. Ken je ze allemaal uit je hoofd, Lucas? Ken jij alle Duitse deelstaten uit je hoofd? Ja, dat is eigenlijk wel een goede. Ja, nu ik het zo aan Mark aan de challenge zet, weet ik het eigenlijk ook niet of ik ze allemaal uit mijn hoofd kan. Maar dat is ook te veel om op te noemen. Maar ik ben bang van niet. Ik denk dat Mark eerder alle Nederlandse provincies weet dan ik alle Duitse deelstaten. Ik weet wel natuurlijk alle Nederlandse provincies uit mijn hoofd. Maar goed, jij ook, Steven? Ken jij alle Duitse deelstaten uit je hoofd? Nee, en ik twijfel ook of ik alle Nederlandse nog... voor mij is de basisschool toch wel een tijdje geleden. Oké. Nou goed, het wordt tijd voor een bijspijkerlesje. Maar daar gaan de band Provinz natuurlijk voor zorgen. Want ja, wie is de band Provinz, Mark? Ja, vanavond kletsen we over de heren Vincent, Robin, Leon en Moritz. Vincent en Robin zijn neven en zij richten in 2012 die band samen op in Ravensburg. En later kwamen hun vrienden Leon en Moritz erbij, toen enkele nummers van hun eerste EP al geschreven waren, maar nog niet helemaal uitgewerkt. En die nummers werden echt groot Successtracks. Want mehrere keren kwam die Band in de deutsche Topcharts terecht mit nummers von hun Album Wir bauten uns Amerika op, Zorn en Liebe. En nu is er een nieuwe plaat uitgekomen. Oké, nou dat klinkt dan als een behoorlijk succesvolle band, Mark. En waardoor zijn ze volgens jou zo groot geworden dan? Nou, ik denk het geheim van hun succes komt voornamelijk door die vriendelijke houding die ze altijd hebben aangehouden tijdens hun muziekcarrière. Die Band zingt vaak over vriendschaften, saamhorigheid en vriendelijkheid. Iets wat wel een denkenteken is voor het provincie Baden-Württemberg en waar ze echt heel op trots zijn. En dat vinden ook heel veel mensen mooi om te zien in Duitsland. En dus luisteren ze graag naar hun muziek. Nou ja, goed. Vriendelijk zijn Duitsers zeker. Ik denk dat jij dat wel kunt beamen. Iets. Ja, absoluut. Dus dat is wel leuk. En we hebben het nu overigens over de allernieuwste plaat van hun, Blauwe Stunde. Die gaan we draaien, Mark. Waar gaat die over? Nou, ik denk het is waarschijnlijk is een opmaat naar de derde album, wat er waarschijnlijk aan zit te komen. Het gaat over het blauwe uur, zoals de naam al zegt. De tijd tussen de duisternis en de nacht op de opkomende en ondergaande zon. En dat zijn momenten uit deze inspiratie, also het is echt inspiratie voor die band. En dat is voor die band echt heel belangrijk, voor inspiratie. En die schrijven dan nog muziek en spelen nog meestal muziek. Dus is dat blauwe uur voor hun echt belangrijk. Ja, wat ze dus eigenlijk doen, wat ze dus eigenlijk zingen in die plaat ook, is dat de Blauwe Stunde, dat is dus vlak een schemerig, of misschien wel als het al heel vroeg in de morgen is, dan zitten die band vaak nog samen en zitten ze nog aan muziek te werken. Dus tot zo veel of zo lang werken ze zelfs vaker aan muziek en bij deze hebben ze dat dan in die plaat beschreven. Mark, hartelijk bedankt voor de uitleg. We gaan er naar luisteren en dan tot de volgende week weer, hè? Ja, tot de volgende week. Vanavond. Jo, doei. Doei. Mama sagt, Junge, sei zufrieden, sei genügsam, du hast Mucke, Freunde, Liebe. Ich hol dich ab, wir rauchen grüne Blüten, ja, wir sind nicht wütend, nur getrieben. Und da
da, alles schön. Schließ meine Augen, hab das Licht verdient. Alte Bande, klein geträumt, auch okay. Ziehen unsere Runden und jetzt sieht Kokain. Blaue Stunde, alle da, alles schön. Und wegen damals habt ihr längst verziehen. Alte Bande, klein geträumt, auch okay. Ziehen unsere Runden und jetzt sieht Kokain. Dachfenster, fahren im Loop, er passt auf, gibt uns Shelter. Nimm keine Drogen, aber heute ist bisschen holy. 850 steht auf dem Kombi. Und da ist ein Licht und es geht nicht aus. Es wartet auf mich, wenn ich es brauch. Ja, da ist ein Licht und es fällt mich auf. Hab so viel ich erzähl, Mann, ich war viel zu lange raus. Blaue Stunde, alle da, alles schön. Schließ meine Augen, hab das Licht verdient. Alte Bande, klein geträumt, auch okay. Ziehen unsere Runden und jetzt sieht Kokain. Leere Straßen und der Himmel geht auf. Blaue Stunde, fühlst du das auch? Und langsam endet der Rausch. Blaue Stunde, fängst du mich auf. Mama sagt, Junge, sei zufrieden, ja. Fühlst du noch, du hast Mucke voll der Liebe. La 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 la. La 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 la. Und wenn du fragst, wieso ich nicht geblieben bin, hör mir zu, bis in jedem unserer Lieder drin. La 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 la. Langsam endet der Rausch. Blaue Stunde, fängst du mich auf. Bring mich nach Hause. Ja, en daarbij nog een stukje van Province en de Blauwe Stoende. Dat was dan een stukje live gezongen nog, wat ze in die musicvideo nog hebben geplakt. En waardoor je toch die extra feeling krijgt van die Blauwe Stoendes, waarin zij dus zoveel muziek hebben gemaakt. Nou ja, goed, als Blauwe Stoendes worden er ook concerten georganiseerd tijdens de schemer, al met de week van Limburgse popmuziek, een beetje zo 's avonds. Absoluut, je hebt overdag genoeg concerten, maar je hebt ook richting de avond ook genoeg om te gaan bekijken. Oké, nou het klinkt in ieder geval heel erg gezellig. Hè? En als een artiest daar nu gaat spelen of een optreden organiseert en dat helemaal compleet maakt, wat betekent dat dan voor die mensen? Wat steken die daarvan op? Nou ja, het is natuurlijk gewoon ook belangrijk voor een artiest om te laten zien dat je bezig bent met je muziek, dat je dit wil delen met andere mensen. En omdat het juist in de vakantie is het laagdrempeliger voor mensen om te komen kijken. Dus kun je ook een nieuwe doelgroep aanspreken, mensen die nog nooit in contact zijn geweest met je muziek. En daarnaast is het gewoon ook tof om voor bijvoorbeeld L1, die is dan ook betrokken erbij en die kijkt ook naar wat voor optredens en die deelt ook van alles op tv. Dat die bands zichtbaar worden bij L1 van oké, die zijn ook flink aan de weg aan het timmeren en die zijn ook betrokken daarbij. Oké, cool. En wat maakt dit evenement, hè? Of ja, het is een festival/evenement, maar wat maakt dit nu bijvoorbeeld zo anders dan een popronde of een bevrijdingsfestival of zo, waar je als artiest eventueel kunt gaan spelen? Nou ja, bij dat soort festivals heb je natuurlijk dat je je kunt aanmelden en dat er een soort selectie overheen gaat, wie treedt op en wie niet. En bij de Week van de Limburgse Popmuziek is het gewoon, iedereen kan meedoen, iedereen kan zich aanmelden. En mensen die het nodig hebben kunnen ook een financiële bijdrage aanvragen, waardoor het voor veel mensen ook haalbaar is om iets te organiseren, wat dus bij andere festivals wat lastiger is. Oké, en dus daarbij merk je dat artiesten die misschien eerder geen podium zouden kunnen krijgen, nu dus juist wel een podium krijgen. Ja. En daardoor hun dingen op kunnen bouwen. Wat zijn daar voorbeelden van? Wie zou je zeggen van, dat staat me bij van, hey, dat is echt tof, die artiest heb je zien groeien door middel van die Week van de Limburgse Popmuziek? Nou, goede vraag. Ja, nou ja, ik had deze week bijvoorbeeld ben ik bij Jasmin gaan kijken.
En zij stond als singer-songwriter op het podium. En ik dacht, dit is wel echt een toffe omgeving om voor jou op te treden. En het was heel intiem, waardoor ze ook gewoon de ruimte hadden om dingen te proberen. En ze ging van de piano en de gitaar. En dat is toch iets lastiger als je geprogrammeerd bent op een festival. Ja. Omdat je dan toch wel wat nerveuzer bent, omdat er een bepaalde druk achter zit. Ja, het heeft ook een beetje een small town feeling. Hè? Het is toch wat intiemer en mensen komen bij elkaar en gezellig samen zitten. En dat is die week van Limburgse popmuziek natuurlijk ook. En een country artiest die daarover zong was Justin Moore met Small Town USA. Hier Lucas on Air. A lot of people called it prison when I was growing up. But these are my roots and this is what I love. 'Cause everybody knows me and I know them, and I believe that's the way we were supposed to live. I wouldn't trade one single day here in small town USA. Give me a Saturday night, my baby by my side, a little Hank Jr. and a six-pack of light, an old dirt road, and I'll be just fine. Give me a Sunday morning that's full of grace, a simple life and I'll be okay here in small town USA. Around here we break our backs just to earn a buck. We never get ahead, but we have enough. I watch people leave and then come right back. I never wanted any part of that, and I'm proud to say I love this place, good old small town USA. Give me a Saturday night, my baby by my side, David Allan Coe and a six-pack of light, an old dirt road, and I'll be just fine. Give me a Sunday morning that's full of grace, a simple life and I'll be okay here in small town USA. Trade one single day. Proud to say I love this place. Give me a Saturday night, my baby by my side, sweet home Alabama and a six-pack of light, an old dirt road, and I'll be just fine. Give me a Sunday morning that's full of grace, a simple life and I'll be okay. Yeah, I'll be okay here in small town USA. Oh yeah, small town USA. Ja, Small Town USA dus van Justin Moore hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Ik heb nu een band klaarstaan, Marita, waar jij mee samenwerkt. Hè? Daar verzorg jij allerlei dingen voor. Het is niet een van de bands waar Steven onderdeel van is. Want Steven, jij bent wel van behoorlijk veel bands onderdeel of was onderdeel ervan, toch? Ja, klopt. Ja, jij hebt een hele waslijst volgens mij, of niet? Ja, ik ben er natuurlijk al lang genoeg in doen om die waslijst een beetje op te bouwen. Zeg maar. Ja, inderdaad. Hè? En dan heb je nu dus een solo-album uitgebracht. En dan heb je dan ook nog eens al die bands waar je voor speelt of hebt gespeeld of wat dan ook. Hè? Want er zijn er dus behoorlijk veel. Momenteel met één band. Ik heb toch verkort dat ik ook nog als sessiegitarist meespeel bij Violet's Tale. Maar daar ben ik nu mee gestopt. Doe misschien nog één optreden mee. Maar daar heb ik een beetje prioriteiten aan moeten stellen en wat dingen moeten schrappen. Maar ik ben verder eigenlijk vooral nog met Nighthawker met mijn band bezig. En dat solo waar ik nu is een zijprojectje eigenlijk, een zijspoor. Wat is nu leuker? Solo of band? Band, absoluut. Waarom?
toch de interactie en het kameraadschap met andere mensen. Dus veel fijner om met een klankbord te werken, met andere muzikanten samen te werken. En ik vind ook dat het beter resultaat oplevert door met andere mensen samen te werken. Oké, en dan dus toch de keuze gemaakt om een soloalbum uit te brengen, waar je dus nu hiervoor zit. Voelt het dan anders om dat dan helemaal alleen te doen? Ja, ik vind dat vreemd. Ik vind dat toch het proces wanneer je dat samen doet en wanneer je toch van elkaar af kan pingpongen, om maar zo te zeggen. Dus dat je het hele schrijfproces al, als je met een idee komt en andere mensen in de groep, die vormen jouw idee weer mee, of die zeggen van misschien als je het op die manier doet is het toffer, of die voegen iets eraan toe. En dat is eigenlijk het hele proces eromheen. En ook als je bij een radio-uitzending komt. Ik was hier een tijdje geleden met Kiki, de drumster van Nighthawker. Ja, voor Nighthawker toen, ja. Ja, je bent om elkaar aan te vullen. En nu ben ik het alleen aan het doen. En dat is toch spannend. Anders. Ja. Nou ja, goed, wel leuk om te doen. Toffe ervaring lijkt mij. En samenwerken, dat maakt elkaar sterker natuurlijk. Hè? Samenwerken is ook iets wat jij doet, Marita, met de band Martin Chillen. Ja, klopt. Oké, sinds wanneer doe je dat? Eigenlijk sinds dit jaar pas. Oké, en hoe is dat zo ontstaan? Wat betekent jij voor die band? Ik doe voor een artiestenmanagement. En we zijn elkaar... ik ken Job al wat langer, maar recent hebben we voor een project samengewerkt. En toen zei Job, we hebben eigenlijk wel een andere vraag. Zullen we eens een keer een kopje koffie drinken met de band erbij om te kijken of we wat voor elkaar kunnen betekenen? En dat hebben we toen gedaan en ik kreeg meteen een feeling bij de band waarvan ik dacht, oké, dit is een plek waar ik kan helpen. En hun gaven ook de indruk dat zij het fijn zouden vinden als ik hun zou helpen. Want het artiestenmanagement is ook een beetje elkaar begrijpen en dezelfde doelen voor ogen zien. Zeker. En toen hebben we besloten om gewoon samen te gaan werken en kijken waar het schip strandt. Oké, en jij zorgt er dus een beetje voor dat de muziek op de kaart komt te staan hier in Limburg en stuurt het door naar mensen en zo. Ja. Heb je het ook naar mij gedaan uiteraard en vandaar dat we nu dus een plaat van hun gaan draaien. I Used to Dream Big van Martin Chillen hier in Lucas Neer op RTV Maastricht. En zometeen een live optreden van Steven hier in de studio. Time. You know I used to dream big. Now I just wanted to feel fine. You know I used to dream big, but here I am just wasting my time. You know I used to dream big, all I care about is you and I. Ja,
energieke plaat van Martin Sillen die op 4 augustus hier ook gaan aanschuiven in de studio. Mede dankzij jou, Marita. Dus leuk dat ze hier langs gaan komen. Fijn dat je dat geregeld hebt. Dus daar kijk ik ook al uit. Dat was een beetje een opname voor die uitzending voor Dan. Steven, jij hebt je gitaar in je handen en jij gaat, zoals het hoort bij de Week van Limburgse Popmuziek, een nummer spelen. Welk nummer ga je doen? Heartland of the Honeyful. En dat is het derde nummer van het album, als ik het goed zeg. Well, I Guess It's Something. Waar gaat die plaat over in het kort? Het gaat er eigenlijk over dat je een heleboel dingen voorstelt in het leven wat je zou willen doen. Maar dat het belangrijkste is dat je een thuis hebt waar je fijn thuis kunt komen. Oké. Nou, mooi. Dan zou ik zeggen het podium is van jou. You can always have what you wish for. Life will turn things on its head. If you see the world from upside down, what's out of you will appear to you. Never will it ever look the same. What's bleak and blue looks sunshine bathed and new. So tread your journey towards the horizon, to the heartland of the honeyful. Without broken parts, with nothing in the way, telling tales of yesterday with so much more to say. All of us and all of this will last as we will live in the heartland of the honeyful, the home of hearts that give. Ja, Mariet, als jij even mee zou willen klappen, heel mooi gespeeld. Dankjewel, Steven. Mooie gitaar heb je ook trouwens, ziet er goed uit. Ziet er goed. Wij gaan door naar Cole Swindell, Dierks Bentley en Flatliner hier in Lucas Nijr op RTV Maastricht. Zometeen natuurlijk ook Daan en zijn tech-item. Want hij heeft weer een toffe oplossing gevonden. Dang girl, look at you stopping me in my boots. What's a country boy to do but say, Smile beat my chest up. You're downright dangerous. That shaking you giddy up. Got my eyes going what? Sipping on this 7-7. Never been this close to heaven. Got it pretty turned up to 11. Dropping on dead on the dance floor.
Somebody better call a doctor. She's a little hard stopper. I'm talking breaker, breaker, one-nighter. She's a flatliner. Oh, she's a flatliner. Tell 'em about it, Dirk. Dang girl, I'm done. I ain't never seen no one popping it like a cold one and drop it down like oh my, see the light. I don't mean the neon kind. One kiss from you tonight and send me on to the other side. Sipping on this 7-7, never been this close to heaven. Got it pretty turned up to 11, dropping them dead on the dance floor. Somebody better call a doctor. She's a little hard stopper. I'm talking breaker, breaker, one-nighter. She's a flatliner. You got it, bro. You got it. Come on. Dang girl, look at you stopping me in my boots. What's a country boy to do? What would Dirk do? Grab a guitar and go sing her song. And go play one of my songs? No, don't play one of yours. Play one of mine, man. Yeah, sipping on this 7-7. Never been this close to heaven. Got it pretty turned up to 11. Dropping them dead on the dance floor. Somebody better call a doctor. She's a little hard stopper. I'm talking breaker, breaker, one-nighter. She's a flatliner. Sipping on this 7-7. Never been this close to heaven. Got it pretty turned up to 11. Dropping them dead on the dance floor. Somebody better call a doctor. She's a little hard stopper. I'm talking breaker, breaker, one-nighter. She's a flatliner. Oh. She's a flatliner. Yeah, man, she's gonna hurt somebody, dude. She's worth the whiskey, bro. Go get her on. Yeah, she's a flatliner. Energieke plaat van Cole Swindell en Dierks Bentley, Flatliner hier in Lucas en Air op RTV Maastricht. De oplettende luisteraar heeft vorige week wellicht meegekregen dat Daan weer op scoutingkamp was. En hij belde met een telefoon van een vriend van hem, want zijn eigen telefoon had geen bereik. Ja, dat is nogal een probleem natuurlijk, wat je vaker op vakantie tegenkomt. Dat veel mensen misschien ook nu de komende weken gaan tegenkomen, geen bereik hebben in het buitenland. Maar Daan zou daar niet zijn als hij ook daar een oplossing voor zou vinden. De technologie staat niet stil. Dit is Daan die jullie bijpraat over de technologie. Ja, goedenavond Daan, hoe was jouw scoutingkamp de vorige week? Ja, heel leuk. Goedenavond Yves, Mariette en Lucas. Ja, het was echt super lekker om buiten te zijn. Maar inderdaad, wat je al zei, de verbinding was gewoon eigenlijk niet ideaal. Maar dan heb ik meteen aan de slag gegaan met een goede verbinding. Om te zoeken voor een goede verbinding. En dat heeft een Motorola Divey Satellite Link biedt dat. Oké, nou, hele mond vol. Daan, het is in ieder geval gewoon een apparaatje wat je kan verbinden met de satelliet. Waardoor je wel weer bereik hebt. Wat voor een apparaatje is het precies? Ja, inderdaad. Het is een heel klein apparaatje van Motorola die dus de mogelijkheid geeft om zelfs op de Middellandse Zee, op hoog in de bergen, verbinding te hebben. Dit doet hij door een satellietverbinding aan te leggen tussen het apparaatje en de rest van de wereld. En door de verbinding aan te leggen met Bluetooth tussen het telefoon en het apparaatje, kan je de app van Motorola gebruiken. Mhm. En zodoende kan je nog steeds met iedereen appen. En er zit ook een hele grote SOS-knop op, zodat je met iedereen, als er echt een noodsituatie is, een verbinding kan leggen, bijvoorbeeld met noodinstanties, zodat je bijvoorbeeld gered kan worden als je hoog in de bergen zit. Oké, nou, dat is wel erg handig natuurlijk. Ja, ik denk dat je vast wel vaker op vakantie tegen bent gekomen, toch? Geen verbinding hebben. Heb je wel eens tegenaan gelopen, Marita? Vaak genoeg, ja. Ja, vaak genoeg. Hoe is het bij jou in Duitsland, Steven? Want daar zal ook wel eens vaker geen verbinding zijn, niet? Ja, iedere dag in de supermarkt. Echt waar? Ja, niet dat ik iedere dag naar de supermarkt ga, maar als ik ga, dan heb ik heel vaak... Dat is ook even een beetje een vraag die ik heb. Gaat het dan alleen maar over internetverbinding, over telefoonverbinding of over beide, wat het kastje kan doen?
Dit apparaatje is echt gemaakt voor een verbinding voor vooral het appen naar mensen, zodat je echt altijd in contact kan blijven. Het is niet dat je lekker op Instagram rond kan scrollen, want dat biedt het apparaatje dan niet aan. Er zijn wat duurdere varianten, maar deze is van onder €20 en die geeft echt alleen maar dat je met mensen kan appen, zodat je wel in contact kan blijven. Oké. Dat is eigenlijk wel handig. Tenminste, ik zou het wel kunnen gebruiken, want het gebeurt me wel iedere week wel een keer dat ik in de winkel sta in Duitsland en ik heb ook gewoon een Nederlandse telefoonabonnement. Oh ja, dan heb je dat af en toe. Ja, dat ik iets moet meenemen, dat ik het niet weet en dat ik mijn vrouw moet appen en ik heb er geen bereik in de winkel. Ja. En dan kom je met het verkeerde thuis of met niks thuis en dan is dat ook niet leuk. Is het een groot apparaatje, dan is het makkelijk om mee te nemen op vakantie of naar de supermarkt dan, whatever? Het is een heel klein apparaatje. De fabrikant heeft er ook rekening mee gehouden, omdat het echt een apparaatje is om mee te nemen. Dus de fabrikant heeft er rekening mee gehouden om het zo klein mogelijk te houden en zo licht mogelijk. Dus je kan het eigenlijk heel makkelijk wegstoppen in je tas of ophangen, want er zet die carabinehaken aan. Oké. Nou, dat is wel handig inderdaad. Ja, en dat maakt het natuurlijk super aantrekkelijk, hè, want het is dus een stuk goedkoper. Want normaal is via satelliet, als je bijvoorbeeld op een boot zit of zo, via satelliet communiceren of op 4G ontzettend duur. En dit apparaat maakt dat dan een stukje goedkoper. Dus goed, bedankt voor je tip, Daan. Gaan wij weer verder naar Just Cut Bait. En dan zien we jou de volgende week weer, hè. Helemaal goed, tot volgende week en blijf verbonden. Jo, gaat goed komen, doei. Redneck grease stain on my blue collar. Friday and I'm down to my last dollar. Still got 8 hours, but I'm ready for the weekend. Lunch break halfway and I'm still moving. Missed call, voicemail, baby, what you doing? Coming back cause your man's got a plan for the weekend. Well, I just got paid and I'm on my way to the back of the bank line. Got the stub in the dash, a pocket full of cash, picking up my sunshine. She hops on in, sugar and a grin, sweet as she can be. And we're on our way, it's all okay, cause I just got paid. And I just got paid. And I just got paid. Back road turned to concrete city limits. Spent a half day's pay in a couple minutes. We like to take it to town and throw it down on the weekend. Run around on the boulevard bar hopping. Throw it in the bag, no more window shopping. Anything you want, girl, you got it on the weekend. Well, I just got paid and I'm on my way to the back of the bank line. Got the stub in the dash, a pocket full of cash, picking up my sunshine. When she hops on in, sugar and a grin, sweet as she can be. And we're on our way, it's all okay, cause I just got paid. And I just got paid. And I just got paid. Friday at 5 can't come quick enough. Armor on the dash in my pickup truck. I'm headed to town, I can't be late. I'm eating my baby cause I just got paid. Well, I just got paid and I'm on my way to the back of the bank line. Got the stub in the dash, a pocket full of cash, picking up my sunshine. When she hops on in, sugar and a grin, sweet as she can be. And we're on our way, it's all okay, cause I just got paid. And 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 I just got paid. Dit is Lucas On Air. Dit is RTV Maastricht. Met de beste muziek. I'm not gonna lay around and whine and moan, 'cause somebody done me wrong. Don't think for a minute that I'm gonna sit around and sing some old sad song. I believe it's half full, not a half empty glass.
time. So bring on the sunshine, to hell with the red wine, pour me some moonshine. When I'm gone, put it in stone. He left nothing behind. I ain't here for a long time. I'm here for a good time. Folks are always dreaming about what they'd like to do, but I like to do just what I like. I'll take the chance, dance the dance. It might be wrong, but then again it might be right. There's no way of knowing what tomorrow brings. Life's too short to waste it. I say bring on anything. I ain't here for a long time. I'm here for a good time. So bring on the sunshine, to hell with the red wine, pour me some moonshine. When I'm gone, put it in stone. He left nothing behind. I ain't here for a long time. I'm here for a good time. I ain't here for a long time. I'm here for a good time. De enige echte George Strait met Here for a Good Time als afsluiter van het eerste uur alweer hier in Lucas Air op RTV Maastricht. Maar voordat we naar het nieuws gaan en nog even naar wat mensen op het Vrijthof gaan kijken, want het is weer gezellig druk op het Vrijthof voor onze koning André die zometeen weer gaat spelen. Gaan we toch nog even over de Week van de Limburgse Popmuziek hebben. Ik heb nog genoeg vragen klaarstaan, Marita. Maar nu vraag ik me af, dit is dus een evenement of een festival of een evenement / festival wat al een tijd plaatsvindt. Hè? Wat zijn nu dingen waaraan jij misschien als een van de karttrekkers of samen als organisatie zou zeggen van, ja, dat willen we misschien nog wel erbij toevoegen of verbeteren. Dat komt er misschien nog in de toekomst bij. Nou ja, we hebben dit jaar voor het eerst dat we zelf ambassadeurs hebben ingezet. En we zien eigenlijk dat het super leuk is wat zij allemaal doen, omdat iedereen een eigen en een andere invalshoek heeft. Waardoor je gewoon veel kanten van het evenement kunt zien. En dus ook veel verschillende concerten van artiesten, et cetera. Dus ik denk dat dat voor volgend jaar wel een hele goede is om dat verder uit te breiden. Oké, dus je merkt nu al dat die ambassadeurs die dat meebrengen, waaronder dus onze vriend Bas, dat die echt al meer mensen naar optredens toetrekt? Ja, en ook via social media is het gewoon super tof om meer zichtbaarheid te hebben. En zij hebben natuurlijk een eigen netwerk, wij hebben ons netwerk. En door alles onderling te delen zie je gewoon dat er heel veel mensen ook online meekijken. Ja, cool. Ja, het spreekt mij in ieder geval zeker nog aan. Ik ben nog niet, behalve dan het optreden van Steven net, naar een optreden van de Week van de Limburgse Popmuziek geweest. Wil ik wel graag doen, want het, op een of andere manier spreekt het mij meer aan, omdat het toch wat, zoals gezegd, intiemer is. Hè. Ik ga niet graag naar een concert of zo, omdat dat lijkt zo'n alsnog ver van je bedshow, ondanks dat je misschien wel in het stadion zit of zo. Is dat iets wat je herkent, Steven? Dan denk je van, nou, ik zou liever ook naar gewoon een kleiner concert gaan van een artiest die ik misschien zelfs wel ken, in plaats van Coldplay in Amsterdam afgelopen week? Het ligt voor mij heel erg aan de artiest en het soort muziek en hoe ik me erbij voel, zeg maar. Maar ik vind het wel een goed initiatief dat jullie dat doen. En zeker voor veel lokale artiesten, dat het gewoon laagdrempelig is voor mensen. En ik denk dat dat vooral is wat het verschil maakt. Ja. Er zullen heel veel mensen zijn die bij iemand in de achtertuin wel naar die artiest komen kijken, maar die misschien niet naar Popfonie of Volta zouden komen als die in een voorprogramma spelen. Precies, precies wat je daar zegt, dat is hetgene waar ik me voornamelijk heel erg in herken. En misschien dus echt nog wel een heleboel andere mensen. Hoor je dat ook terug van de mensen die het nu bezoeken? Wat zijn de reacties zoal? Zeer positief. Ik denk dat iedereen zich ook wel wil laten verrassen, omdat de meeste concerten ook geen geld kosten. Is het voor bezoekers gewoon super tof om gewoon ergens heen te gaan en ze zien wel wat het is. Mm-hmm. Waardoor ook heel veel mensen met totaal nieuwe muziek in aanraking komen en daar dan super enthousiast van worden. Ja, zeker. Ja, natuurlijk. Er staan ook allerlei genres natuurlijk. Hè. Dus verder geen voorkeur. Job, doet Job er ook al mee, Job Doris?
Job Dos, ja, volgens mij wel. Ja, dus country heb je. Je hebt Tizan Alfonso met zijn jazz. Allerlei genres zijn welkom. Net zoals hier in het programma ook allerlei genres die natuurlijk langskomen. Dus dat is erg leuk. Nou goed, we gaan het er nog veel meer over hebben zometeen in het tweede uur. Tweede uur openen we zometeen met Take Over the World van Daniel Bonti. En heb je nou vragen? Dat kan hè, via WhatsApp 06 1304 8885. Kun jij al je vragen kwijt over de Limburgse popmuziek of over Steven. Tot zo! Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers schrijft staatssecretaris Van den Burg van Asielzaken dat de spreidingswet asielzoekers snel door de Tweede Kamer moet worden behandeld en daarna ingevoerd. Alleen met die wet kan volgens het COA het huidige grote tekort aan opvangplekken structureel worden opgelost. De Tweede Kamer beslist begin september of de wet wordt behandeld of dat een nieuw kabinet ermee aan de slag kan. Veel gemeenten hebben hun opvangplannen nu in de ijskast gezet. Volgens de Verenigde Naties kunnen de prijsstijgingen voor graan op de wereldmarkt na het einde van de graandeal tussen Rusland en Oekraïne leiden tot honger en mogelijk de dood voor miljoenen mensen. Vooral gezinnen in ontwikkelingslanden krijgen last van de hogere prijzen, zei het hoofd van de humanitaire organisatie van de VN, Griffiths. Maar een door Rusland ingehuurde macro-econoom weerspreekt dat en zegt dat maar 3% van het Oekraïense graan naar de armste landen op de wereld ging. Per 1 augustus vertrekt NPO-directeur Frans Klein bij de publieke omroep. Het is onduidelijk wat hij gaat doen, maar algemeen wordt aangenomen dat hij naar de commerciële omroep overstapt. Eind november trad de volgens ingewijde machtige NPO-directeur Video tijdelijk terug vanwege het onderzoek van zijn werkgever naar de werkomstandigheden bij het programma De Wereld Draait Door. Klein was destijds directeur van de omroep die het uitzond. Hij werkte 35 jaar voor de publieke omroep. En na 40 jaar stopt een van de grootste gratis festivals van Europa, het Haagse Parkpop. De organisatie laat weten dat er geen nieuwe editie komt van het festival dat de laatste jaren gemiddeld nog zo'n 200.000 bezoekers trok. Het is financieel niet meer te doen om een gratis festival te organiseren. Door de coronapandemie, stijgende kosten, veel hogere gages van artiesten en de flink gestegen energieprijzen is Parkpop al langere tijd verliesgevend. Ook een betaalde variant noemt de organisatie niet realistisch. Het weer, opklaringen met in het oosten kans op een bui. Komende nacht is het vrijwel droog bij een graad of 12 en een zwakke tot matige westenwind. Morgen wordt het wisselvallig met regen in het noorden en zon in het zuiden bij 18 tot 22 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. RTV Maastricht 107.5 FM. How good you make me feel. How'd I get so lucky? And final love is real. Take my hand, I got a plan to go dancing on the moon. Ain't got a lot of time to waste. They're calling lift off soon. 5, 4, 3, 2, 1. Just you and me. There's nobody else. Flying high above the ground. No looking back. There's no coming down. Yeah, we got what it takes, girl. So let's take over the world. All your friends are talking, but they ain't saying much. Claiming that you're crazy for giving me your trust. Bet on me and I'll bet on you. Baby, we can roll the dice. As long as we're together, girl, it'll feel like paradise. All we really need is us. Just you and me. There's nobody else. Flying high above the ground. No looking back. There's no coming down. Yeah, we got what it takes, girl. So let's take over the world. Come on, baby. Oh, baby.
no coming down. Yeah, we got what it takes, girl. Oh, baby, yes, it's you and me. There's nobody else. Flying high above the ground. No looking back. There's no coming down. Yeah, we got what it takes, girl. So let's take over the world. Take over the world. Let's take over the world. Take over the world. Let's take over the world. Take over the world. Yeah, let's take over the world. Take over the world. Let's take over the world. Ja, welkom in de tweede uur van Lucas en Heijer op RTV Maastricht. We gaan er nog een uurtje tegenaan. Te gast nog steeds Steven en Marita. Marita van de Week van de Limburgse Popmuziek. Steven, jij van de Steven Anthony Band zit hier. Vinden jullie het een beetje leuk tot nu toe? Absoluut. Absoluut, zeker. Nou, dat is mooi om te horen. De sfeer zit er in ieder geval goed in. Dit is natuurlijk een groot evenement, de Week van de Limburgse Popmuziek. Echt wel leuk. Tof om te zien dat Limburg op die manier zo bij elkaar komt. Is het iets waar andere provincies iets mee kunnen? Hebben jullie daar al eens van gehoord of zo? Van altijd andere provincies denken, hey, dat is leuk om te doen. Nou, ik persoonlijk nog niet, maar als dat zo zou zijn, is dat natuurlijk heel tof. Want het is heel belangrijk dat de muzikale sector heel erg in beeld komt. En op deze manier is het laagdrempelig voor bezoekers en artiesten makkelijk te realiseren. Dus. Ja, nee, zeker. Dus dat zou absoluut iets zijn waar andere provincies misschien wat mee kunnen. Nou ja, als ze zich kunnen melden, dan hebben ze misschien ook zoiets. Heb je dan over een paar jaar misschien de Week van de Utrechtse popmuziek, enzovoort. En dan kom je steeds meer bands tegen op dat gebied natuurlijk. Ja, dan hebben we Limburg misschien de maand van de Limburgse popmuziek. ja, zo kun je een hele maand vullen inderdaad. Ja. Zijn er artiesten die in het verleden misschien op het evenement hebben gestaan, die nu toch al wat zijn doorgegroeid? Dus dan zeg je van, ja, die zijn al flink bekend geworden? Of? Nou ja, we hadden het er net al even over. Mount Atlas heeft vorig jaar ook op de week gestaan. En die zijn ook al, ze hebben op Pinkpop gestaan en zo. Dus dat is ook al super tof. Oké. Nou, dat zijn al grote namen natuurlijk. En ik denk misschien toch wel dat er ook namen die er nu staan en misschien nog niet zo bekend zijn, misschien in Limburg toch al behoorlijk naam hebben, misschien later de hele wereld overgaan of wat dan ook. Die staan er misschien nu ook al, hè? Nieuw talent, dat is natuurlijk ook wat daar een podium krijgt. Ja. Wat is de agenda? Wie speelt er allemaal of heeft er gespeeld de hele week? Want ja, grotendeels van de week is natuurlijk al om. Maar... Noelle de Bie heeft gisteren gespeeld en Jasmine dan, Jeroen Heilige. Er zijn heel veel verschillende. Ook concerten waar het programma nog een verrassing is. Dus dat soort dingen heb je ook. Dus er zijn heel veel verschillende artiesten die hebben opgetreden. Ja, Tizaan volgens mij ook. Tizaan, die heeft volgens mij vandaag nog een optreden. Zometeen? Ja. Oké, nou dat is wel grappig. Kunnen mensen misschien meteen aansluitend aan het programma daarheen gaan hè, met zijn jazzmuziek. Dat doet hij bij de Sound Academy in Maastricht. Zijn er verder nog optredens hier in Maastricht geweest? Of komen die nog die ook daarbij zijn aangesloten? Ja, er zijn er wel een aantal geweest. Ik kan ze even niet uit mijn hoofd opnoemen. Maar ik ben wel een aantal keer al in de buurt geweest om wat te gaan bekijken. Oké, leuk. Dus dan ga je zelf ook gewoon als bezoeker. Dus verder dan, of doe je daar dan nog wat bij? Dan moet je nog aansturen of zoiets? In principe is alles voorbereidende werk voor mij. En organiseren de bands en de locaties het zelf gedurende de week. Dus voor mij is het dan belangrijk om te zien wat er gebeurt, hoe reageert de bezoeker en wat kunnen we dan volgend jaar meegeven om het nog beter te maken. Oké, dus dan schrijf je die ook meteen op lijstje voor volgend jaar natuurlijk. Ja, tof, leuk. Nou, we gaan het er nog veel meer over hebben. Nu eerst door naar de enige echte Blade Shelton en Hardy met Fire Up The Night. Lucas On Air. Dit is RTV Maastricht. Met de beste muziek. Gas up the truck, ice up the beer, hit up the boys and the girls, y'all get out here. Crank up the country, jack up the coke, roll up some funky, light up the smoke. Tonight we're gonna party like it's redneck 99, gonna kick it way down at the county line, get to sipping on some Tennessee mountain shine. I think it's time we fire up the night, get your fat self lit, fire up the night, get your
Lucas On Air. Gepresenteerd door Lucas Lejeune. RTV Maastricht. De ster van de stad. We were just river kids, picking up stones like David did, watching them long necks break off a freight train bridge. We went to church in a Detroit car. Our daddies drank draft at the local bar, with an aching back just like old granddad did. And we like cold cake beer, fixing up trucks, old bird dogs, and the woman we love. Maxwell House steaming out of a coffee cup. We say our prayers, send them to the sky. Bus stop banks, barely getting by. Carolina to California, up to Illinois. Yeah, there's guys like us, blue collar boys. We're the white paint peeling off a picket fence, the rust stains covering a Craftsman wrench. When the sun's coming up, you can bet we're clocking in. Cash your paycheck, 2-day break, and do it again. We like cold cake beer, fixing up trucks, old bird dogs, and the woman we love. Maxwell House steaming out of a coffee cup. We say our prayers, send them to the sky. Bus stop banks, barely getting by. Carolina to California, up to Illinois. Yeah, there's guys like us, blue collar boys. Wear worn out boots and no Levi's, the wind behind the stars and stripes saying we like cold cake beer and fixing up trucks, old bird dogs, and the woman we love. Maxwell House steaming out of a coffee cup. We say our prayers, send them to the sky. Bus stop banks, barely getting by. Carolina to California, up to Illinois. Yeah, there's guys like us. Yeah, there's guys like us, blue collar boys. Blue collar boys. De enige echte Luke Combs met Blue Collar Boys. Hier Lucas Neer op RTV Maastricht. Zijn komst naar Nederland komt toch steeds dichterbij. Hè? Ik heb het er nu al een tijdje over. En langzamerhand komt hij dan toch eindelijk. Dus we gaan het zien wanneer het eindelijk zover is. Je zegt net dat de twee namen van de afgelopen twee platen je toch wel bekend voorkomen, Steven? Ja, omdat ze allebei ook een eigen gitaar hebben bij een fabrikant, geloof ik. Dus dan onthoud je dat ook. Tenminste, dan onthoudt iemand zoals ik dat makkelijker als je veel met gitaren bezig bent. Leuk. Ja, dat Luke Combs en Blake Shelton twee hele grote grootheden in die countrywereld. En zullen zonder meer, dat wist ik helemaal niet. Dus dat heb ik bij deze bijgeleerd. Tot ze dus een eigen gitaar hebben bij een specifieke fabrikant. Het is tijd voor de plaat van de maand. Deze maand bij Lucas On Air is de plaat van de maand. Nog steeds Happiness van Rutger Clemens. Ja, plaat van de maand. Dat is dus een heel ingewikkeld item. Nou, eigenlijk valt dat er al reuze mee hoor. Maar Marita, wat denk jij dat het inhoudt als je zo de naam hoort? Een maand lang een plaat draaien op de radio. Ja, dat komt inderdaad heel erg dichtbij. En een maand lang is dan één specifieke artiest uit Limburg, die uiteraard te gast is geweest hier in de show. Nomineer ik dan als plaat van de maand. En wordt dan een maand lang opgenomen in de show. En dat verandert dan iedere maand uiteraard. De wachtrij stapelt zich maar op. Nighthawker moet ook nog aan de beurt komen natuurlijk. Dus voordat ik jou nomineer, Steven, moet ik eerst nog maar eens Nighthawker aan bod laten komen. Maar ja, hiermee probeer ik
natuurlijk ook nog steeds die talenten in de provincie te laten zien. Wat jullie natuurlijk bij Pommel Limburg ook alleen maar doen, nietwaar? Ja, absoluut. Ja, zeker. En dat is alleen maar fijn dat je dat doet. Ja, zeker. Nou ja, goed. Op dat gebied delen we een passie. Wat vind je nou het leukste om op dat gebied mee te werken met die jonge muzikanten? Nou ja, het is op een gegeven moment, dan komen er heel veel vragen vanuit muzikanten. En het is altijd super fijn om iemand te kunnen helpen bij vragen die hij heeft. En op welk gebied dat dan nou is, dan ontwikkelt de artiest zelf. Maar ik persoonlijk ontwikkel dan ook, want ik leer ook nieuwe dingen en ik leer om te gaan met de mensen. En dat is gewoon super tof om dat mee te maken. Wat zijn de veel voorkomende vragen? Wat vragen ze je dan zoal? Artiesten vragen vaak, we willen meer spelen. Maar dan zit daar nog wel een traject aan vooraf wat dan precies daarover moet. En jij meldt ze dan aan bij Podia of geef je contacten door van hey, daar kun je misschien gaan spelen een avond of zo? Of hoe moet ik dat voor me zien? Ik doe vooral management, dus ik maak vooral het plan. En ik kijk of er iemand bij kan komen voor boekingen om dat daadwerkelijk door te zetten. Als de band nog klein is, dan wil ik dat ook nog wel eens doen. Maar vaak heeft een boeker toch wat meer netwerk daarin. Oké, nou, interessant. En leuk dat je ze zo koppelt eraan. En ik zie ook de blijdschap in je gezicht op dat gebied. Leuk dat je dat zo met zoveel passie doet. Voor nu gaan wij dus luisteren naar de plaat Happiness. Hij is deze week en de volgende week nog plaat van de maand. Dus een lekkere zomerse plaat. Past daar zeker op. Lucas on Air. Hoi, mijn naam is Rutger en deze maand is mijn plaat Happiness, plaat van de maand bij Lucas on Air. All I ever wanted was some happiness, happiness. But doesn't everybody, yeah, doesn't everybody want the same thing? All I ever really craved for was some loving, some loving. But doesn't everybody, yeah, doesn't everybody want the same thing? I was always dreaming, staring at the ceiling. It was a way of feeling, yeah, I just like the feeling. I just like the feeling. Getting high by avoiding pain, short-term pleasures, crooked measures. Started to feel ashamed, scared of masses, skipping classes, put myself in chains. Destructive sequence, barely sleeping, more and more estranged. Got myself deranged. Cause all I ever wanted was some happiness, happiness. But doesn't everybody, yeah, doesn't everybody want the same thing? All I ever really craved for was some loving, some loving. But doesn't everybody, yeah, doesn't everybody want the same thing? Ba-da-ba-ba, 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 ba-da-ba-ba. Ba-ba-ba-da-ba, ba-da-ba, ba-da-da-boom, ba-da-ba-da-da-boom, ba-da-boom. Caught in an illusion, while I thought I was just proving. In my mind I was just cruising, but in fact I wasn't moving. So now it's time to turn the tables. I'm gonna turn my life around, life around. For now it's time to be stable. I'm gonna make my family proud, family proud. Oh. Cause all I ever wanted was some happiness, happiness. But doesn't everybody, yeah, doesn't everybody want the same thing? All I ever really craved for was some loving, some loving. But doesn't everybody, yeah, doesn't everybody want the same thing? Ba-da-ba-ba, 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 ba-da-ba-ba.
Ja, ik blijf het een lekkere plaat vinden hoor. Happiness dus van Rutger Clemens hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Het is tijd om uiteraard na de plaat van de maand zoals gebruikelijk door te gaan naar de battle. Tijd voor de battle. 2 liedjes, maar een lastige keuze. Ja, en daar zien we 2 platen weer tegenover elkaar wederom uiteraard. Zoals wekelijk, 2 artiesten die te gast zijn geweest in de show staan tegenover elkaar. Of in dit geval een duo en een artiest. Notes for Breakfast met Another Day en Watch Me Fly. De Nashville version van Tyrone Oscar komt er vervolgens ook achteraan. Ja, toch 2 country plaatjes natuurlijk. Tyrone is eigenlijk helemaal geen country artiest hier in Limburg hoor. Die maakt gewoon zijn eigen stijl van muziek. Maar hij heeft ook wel passie voor country muziek. Dus vandaar dat hij zei, ja, van die meest bekende plaat van mij toch wel. Watch Me Fly ga ik dan een Nashville version maken. Vertelde hij toen heel enthousiast hier. En daar is dit het eindresultaat van. Is er natuurlijk al een tijdje uit. Maar blijft steeds meer vaker in de show langskomen. Want ik vind hem heel erg tof klinken. En dan tegenover, ja, toch wel een iets oudere duo. Notes for Breakfast. Maar wel erg leuk. Erg gezellige heren zijn het. Die hier ook uiteraard in de studio hebben gezeten. Toch al ongeveer een jaartje geleden zoiets. Oh, toch al lang geleden alweer. Die heel enthousiast over hun muziek vertelde. En Another Day daar dus ook onderdeel van is. Die gaan we als eerste draaien. Dan zometeen Watch Me Fly. Maar daarvoor Marita. Ja, het is natuurlijk... mensen geven hun voorkeur hier natuurlijk door. Dat mogen jullie zometeen ook gaan doen. Is natuurlijk heel erg lastig. Dat begrijp ik. Maar jullie kennen ze beiden nog niet. Nee. Nog niet verhoord? Nou, dan in dat geval kun je natuurlijk wel een objectieve en vriendelijke mening geven. En als je nou zou zeggen hier in de provincie, dat is een artiest, ja, die denk ik, die gaat ver komen. Die gaat het echt verschoppen. Wie zou dat dan zijn? Nou ja, ik weet wel dat Solomon momenteel erg hard aan het werk is. En dat ze ook een tour erop hebben zitten. En volgens mij gaan zij super hard. Dus ik denk dat zij wel heel ver gaan komen, ja. Ja, nou ja, ik denk inderdaad dat Solomon van de heel veel bands en heel veel artiesten die hier te gast zijn geweest ook al echt hebben laten zien dat ze zeker ver kunnen gaan komen. Inderdaad, wat je zegt, die tour achter de rug, dat was erg tof. En hebben hier toen ook inderdaad gezeten, dus dat was leuk om te zien. En ja, daar merkte ik ook wel echt aan van wauw, die zijn al super professioneel, dat moet een beetje anders aanpakken, maar dat was wel ook voor mij leerzaam, dus dat was leuk. Goed, we gaan nu door naar de battle en we beginnen dus met Another Day. Pressure
are just words, this is just a song. Still I wonder how I carry on. Want you to be my wife, want you to be my wife, hey, hey, for the rest of my life. Want you at my side, want you to be my wife, hey, hey, a whole life long. It's Jim, Deb, and Kevin on 95.5 WFMS. From Indianapolis, Indiana. And you're listening to Lucas on Air. Woohoo, yeah! Woo! There were days of darkness when there was no place that felt like home. Kept on circling round, fighting dragons on my own. For days I isolated, it was just my foolish pride. Waking up, I hated it. Every single day I prayed to die. Stronger than I've ever been before. It's a wake-up call to clear my mind. Don't wanna fall again this time. Well, I'm done with battles and all the endless fights. Well, I'm breaking down these walls, watch me fly. Blinded by too many tears and things I left unsaid. Now I am so much more than a guy who's lost and fears himself. Control the constant hunger that keeps on captivating me. I won't give in to all these crazy thoughts and images I see. Stronger than I've ever been before. It's a wake-up call to clear my mind. Don't wanna fall again this time. Well, I'm done with battles and all the endless fights. Well, I'm breaking down these walls, watch me fly. It's a wake-up call to clear my mind. Don't wanna fall again this time. Well, I'm done with battles and all the endless fights. Well, I'm breaking down these walls, watch me fly. Oh, watch me fly. Well, I'm breaking down these walls, watch me fly. Ja, inderdaad toch wel anders dan die oorspronkelijke versie van Watch Me Fly, maar zeker niet minder mooi van Tyrone Oscar. En daarvoor dus Another Day van Notes for Breakfast. Wat vonden jullie ervan? Ik vond ze beide leuk. Ik denk dat ik de tweede van Tyrone Oscar, dat breekbare, dat sprak me wel aan. Oké. Maar beide goed. Maar als ik van die twee moet kiezen, denk ik toch Tyrone Oscar. Nou, dan heb ik heb de story op Instagram aangemaakt. Dus ik zou zeggen, ga naar Instagram en geef je vote. Hè. Dus, nou, kijk aan, dat is mooi. Marita, wat vond jij ervan? Ik sluit me daarbij aan. De tweede heeft toch meer mijn stem. Oké, leuk. Nou ja, tof om te zien hè, wat het mensen op die manier toch van elkaar vinden. In dat geval dan, nou ja goed, jij bent dan geen muzikant in dat geval. Maar als veel artiesten hier zitten, dan vraag ik dus wel van wat vind je van die muziek? En daar luisteren ze dan ook heel aandachtig naar met de koptelefoon. En hoor je veel feedback onderling. Of toffe dingen wat ze erover aan vinden van hey, dat moet ik misschien ook maar eens gaan doen in mijn muziek. Hoor ik allemaal langskomen hier in de battle. Dus vandaar dat dit item er steeds in zit. En uiteraard ook elke keer een winnaar uitkomt. En dat was vorige week Pain Away van Janet Liv, die een paar weken geleden te gast was in de studio. En ja, jouw voorkeur voor deze week kun je uiteraard weer doorgeven via Instagram @lucas.onair. I wanna take you back to when we were young, when you didn't have a broken heart. You were running to the greatest fastest going. I wanna take you back when you felt like people were laughing, but you didn't turn your back. Let me take your pain away, your pain away. Let me take your pain away, your pain away.
Ook een energieke plaat is van Janet Liv. Mooie winnaar van de vorige week. En leuke plaat. Zal ook zeker vast nog wel vaker langskomen in het programma. Het is nu de tijd om door te gaan naar muziek van jou, Steven, van het album. We hebben de 5e plaat klaarstaan. Ja, ik heb er een beetje doorheen gescrolld en gedacht van, wat is leuk om te draaien, wat pik ik er eens uit. Ja. En toen kwam ik uit bij Cool Kid in Town. Wat is het verhaal daarachter? Ben jij de Cool Kid in Town daar in Duitsland? Ja, ik zou het willen zijn. Nee, het was ook meer het idee, vader worden van een jongetje. Als ik dan kijk hoe ik zelf was en ook hoe mijn vrouw waren. Allebei een beetje buitenbeentjes, excentriekelingen. Maar uiteindelijk maak je dat wel uniek. Ja, ik ben in een dorp opgegroeid en dan is het normaal als je ofwel bij de tennisvereniging of bij de voetbalclub zit. En daarnaast bij de schutterij en de fanfare. En ik was iemand die ging skateboarden en een rockbandje spelen, dus ik was een beetje raar. Maar ik kan me nog een moment herinneren dat ik dan met mijn eerste serieuze band in mijn dorp op een festival mocht spelen. En mensen die mij vroeger wel eens vaker deden pesten, opeens bij mijn podium zagen staan en heel anders met mij omgingen. En dat was eigenlijk een boodschap die ik mijn, op het moment dat ik het schreef, nog ongeboren zoontje wilde meegeven, maar ook aan andere mensen. Van het is prima om anders te zijn en een beetje een buitenbeentje te zijn. En laat andere mensen maar zeiken, want ooit ben jij de cool kid in town. Oké. Nou, leuk, dat is een mooie boodschap daaraan. En als je dat dan nu zo opneemt, want ik neem aan dat dat toch dat het met andere bands dan misschien anders gaat, waar je in het verleden hebt gespeeld, of met Nighthawker misschien zelfs wel. Hoe is het hele opnameproces van dit album gegaan als je dat dan allemaal in je eentje moet doen? Eigenlijk is het begonnen met een hele hoop demotjes die ik toch de laatste 3 jaar met name op mijn telefoon verzameld heb. Dus gewoon met een akoestische gitaar of met een versterker ergens in het huis, dat ik een riffje had dat ik dacht van, dat is cool. Dus ik had gewoon een heel mapje van allerlei riffjes, akkoordenprogressies. En ik ben in december, toen ik kerstvakantie had, ben ik gaan zitten en daar een beetje demotjes van gaan maken. Die ik heb doorgestuurd naar Kiki, die de drums op de plaat gedaan heeft. En dan was het eigenlijk gewoon dat Kiki dan langskwam en we gingen een beetje kijken van wat moet het zijn, drums opnemen. En vanaf daar dat ik dan alle gitaren, de basgitaar en de zang nog ging uitwerken en ging doen. Dus eigenlijk een beetje een vreemd proces, een beetje achterstevoren. Dus eigenlijk begin alles met gitaarstukjes. Waar ik dan één geheel van maak en dan compleet maak met drums en pas daarna eigenlijk de basgitaar invullen en de zangstukken schrijven en invullen. Ja, en dat is toch wel heel erg in een bubbel eigenlijk allemaal, een eentje. Grappig, en je zei ook dat de vorige keer dat je hier te gast was, dat toen ook Kiki op dezelfde dag nog de drums had ingespeeld. Ja, precies. Nou, dat is wel een mooie aansluiter dan en een mooi bruggetje naar die andere plaat. Dus nummer 5 van het album, Cool Kid in Town. Hier in Lucas Neijer op RTV Maastricht van de Steven Anthony Band die hier aan tafel zit. This will carry on. You can't be a stranger.
Ja, nu snap ik de tekst ook meer als ik ernaar luister zo. Hè. Maybe you're not good at sports or something. En dan komt er dan dat uit. Grappige betekenis erachter. En wat je zegt, ga je dat ook meegeven aan je zoontje in de toekomst? Ja, absoluut. Ja, absoluut. Hij moet gewoon zichzelf zijn. Ik heb liever een kind die wat zichzelf kan en durft te zijn, dan dat hij zich probeert te conformeren aan hoe hij denkt aan zijn omgeving, dat hij moet zijn of zich moet gedragen. Maar ik denk dat het je er eigenlijk meer oplevert door jezelf te zijn en authentiek te zijn. Ja, zeker. Ja, goed, mooie doordachte betekenis daarachter die je misschien niet meteen ontdekt als je zo naar de plaat luistert. Maar die we nu wel weer erop hebben staan en tot het opeens een compleet verhaal is. Marita, als ik op de Spotify-pagina van Pop in Limburg kijk, want ik doe natuurlijk ook altijd ter voorbereiding van de uitzendingen de platen die ik draai in een Spotify-playlist zetten. Dus mensen kunnen dat ook zeker volgen op Spotify. Lucas On Air ook, gewoon net zoals het programma heet. En daar kun je dan alvast wat hints uitzien van hey, wie is er de volgende week te gast? Welke plaat heeft Mark deze week uitgekozen? Enzovoort. En voor mij is het een beetje een trucje, want ik luister dan de hele week door naar die platen, zodat ik weet hoe lang ze duren, wat de sferen zijn en zo. Dus een beetje een trucje van mij. Uiteraard heeft Pop in Limburg ook een Spotify-pagina waar jullie verschillende playlists op hebben gemaakt, toch? Ja, klopt. Wat voor een playlist zijn dat? Vooral release radars en ook van bepaalde evenementen. Maar de release radar is wel iets waar we het meest trots op zijn, omdat dat gewoon allemaal nieuwe releases zijn van Limburgse artiesten. Dus alles wat het afgelopen jaar is uitgekomen al, kan een artiest mailen naar ons en dan doen we dat toevoegen. En dan kunnen onze luisteraars gewoon actief bezig zijn met Limburgse muziek te leren kennen. Ja, zeker. Nou, ik vis er af en toe misschien ook wel eens een artiest uit waarvan ik denk, hey, die klinkt leuk. Die wil ik graag misschien wel eens in de show hebben. Er staan ook behoorlijk veel artiesten in die al te gast zijn geweest in de show. Ik ga eens even inkijken. Triani en Luca zie ik hier al die te gast geweest. Lil Massive, Ryan is te gast geweest. Bobby G is te gast geweest. Digital Volume staat erin zo te zien. Noah Road staat er ook te zien vorige week was die uiteraard te gast. Barn & Bell. Nou, er staan nu 44 platen in, maar die zijn eigenlijk altijd gewoon welkom om toe te voegen. Zeker, je kunt gewoon mailen naar Pop in Limburg en dan gaan we dat toevoegen. Steven, luister je mee? Ja, dat moet ik ook nog gaan doen inderdaad. Nou, dan moeten we dat bij deze doen. Hè? Zijn nummers mogen er dus ook in komen te staan? Tuurlijk, ja. Nou, dan is dat bij deze een goede tip voor je, Steven. Ja. Ik zou zeggen mail of vraag het gewoon even. Misschien wel wat handiger. Handig dat ik hier ben. We gaan door naar To Be Loved By You van Parker McCollum. Hier Lucas On Air op RTV Maastricht. So why you always angry?
Wat zeg je nu? Heb je een Switch en een PlayStation 5, zeg je? Ja, dus toch net iets meer dan alleen een Switch. Oh, oké. Nou, dat is toch al behoorlijk veel dan. Ik heb alleen maar een PlayStation 4 nog maar. Dus dat is nog wel ouderwets tegenwoordig. Wat heb jij? Heb jij een Nintendo? Switch. Een Switch ook. Dus jullie spelen er af en toe wel eens op? Ja, nu natuurlijk de nieuwste Zelda. Ik ben wel Zelda-game liefhebber, dus momenteel ben ik meer op de Switch bezig. Oké, kijk aan. Nou goed, en wellicht, hè, de Switch kan natuurlijk ook nog overblijven voor de toekomstige. Ja, precies. Dus hij zal nog lang worden gebruikt, heb ik zo'n idee. Denk in ieder wel, geval. ja. Nou goed, je hoort natuurlijk al waar we naartoe zijn aan het praten. Want menig gamer kan het onderwerp van Tijmen hoogstwaarschijnlijk al raden deze keer. De officiële aankondiging van het nieuwe voetbalspel EA FC 24 is namelijk geweest. En de gamende voetballers zijn er ondersteboven van. Want het spel mag uiteraard niet meer FIFA heten. Dus ja, EA moet wat anders. Maar opgeven is natuurlijk geen optie voor EA. Dus laten we maar eens wat horen wat we allemaal moeten verwachten van EA FC. Dit is Tijmen met al het spannende en uitdagende nieuws uit de gamewereld. Ja, goedenavond Tijmen. Ben jij tevreden met hetgeen wat je tot nu toe hebt gehoord over EA FC? Ja, goedenavond Lucas, Marita en Steven. Ja, eigenlijk best wel. Veel mensen zijn nog huiverig nu het spel geen FIFA meer mag heten, denk ik. Maar ik hoop nu even het tegendeel te kunnen bewijzen. Want ik denk dat het spel zich op veel vlakken enorm gaat verbeteren. Dus het voetbalspel van EA is allesbehalve dood. Oké, nou kijk aan. Ik ben erg benieuwd. Maar eerst even, ja, het mag dus geen FIFA meer heten, het voetbalspel, hè Tijmen? Nee, dat klopt. Vroeger heten alle edities van deze spellen FIFA 23, 22, 21, noem maar op. Maar de voetbalbond van de wereld heeft besloten zelf een game te willen gaan ontwikkelen. En daarom verkochten ze de rechten niet meer aan EA. Of ze het goed gaat lukken als dat EA dat kan, is nog maar de vraag. Want als ik de verbeteringen zie van EA FC 24, dan moeten ze er veel voor doen. Oké, en wat zijn die verbeteringen dan in het EA FC-spel? Nou, het spel wordt realistischer dan ooit. EA heeft door middel echte beelden van echte wedstrijden, iets wat ze voorheen niet deden, veel betere spelers kunnen nabootsen en een speelstijl. EA gebruikt nu data uit meer dan 180 wedstrijden van het echt hoogste niveau. In plaats van de slechts enkele wedstrijden. Met spelers van het tweede en derde niveau van Spanje. Ze hebben de beweging van ongeveer 1200 spelers tijdens het rennen vastgelegd. Okay. Voorheen had elke speler een specifiek loopje, maar nu hebben er veel meer spelers een specifieke animatie. En voetballers zoals Haaland zul je dus echt zien lopen zodat je op tv ziet. Zo vastelijk. ja, grappig. Ja, Haaland loopt natuurlijk al een beetje bij als zo'n beer van een kerel natuurlijk. Maar dat specifieke loopje en hoe hij dat zo doet, dat zie je dus echt bij die spelers dan ook weer terug. Dus dat is wel grappig. En qua gameplay timen verandert daar ook nog iets? Dingen die je kunt doen? Jazeker, ook daar zijn verbeteringen. Voornamelijk bij carrière-modus. Je kunt nu veel meer je eigen tactieken gaan toepassen naar jouw eigen stijl. Wil je bijvoorbeeld heel defensief spelen, dan kun je je spelers ook op die manier trainen. En je kunt voor het eerste assistent inhuren die dezelfde tactiek gaat toepassen. Die assistenten zorgen dan ervoor dat jouw spelers op die manier beter worden, zodat je prijzen kunt pakken. Oké, nou nice. Ik las dat het spel op 29 september al uitkomt, hè? Dus dat is vrij snel. Het enige wat jij zegt is dat klopt. Nou ja, oké. Nou goed, dan denk ik dan dat dat zeker zo is. En dan dan spreek ik jou de volgende week weer uiteraard, Tijmen. En ik ben benieuwd naar al die ontwikkelingen weer te spelen, echt het spel te zien. Dus bedankt Tijmen en tot de volgende week, hè. Tot volgende week. Jo, doei. Yo. For the after party, let's tell everybody we got lost. I think me and you should do our own thing, our own way, at my place. Why wait? Take it from me if you want a t-shirt to sleep in. It's my favorite, but you can keep it. It looks good, baby, you should leave it hanging off your shoulder. Give me them bare feet dancing down the hall and smiling at me, running your finger down the wall. You know what I want, I got what you need. Take it from me. Maybe
you see where this thing goes? All I know is that I'm all yours all night. I've got nothing but time, so take it from me. If you want a t-shirt to sleep in, it's my favorite, but you can keep it. It looks good, baby, you should leave it hanging off your shoulder. Or give me them bare feet dancing down the hall and you're smiling at me, running your finger down the wall. You know what I want, I got what you need. Take it from me. Take it from me. You can steal a kiss, I won't call you a thief, but take it from me. What I got to give, you can have for free. Just take it from me. Take it from me. If you want a t-shirt to sleep in, it's my favorite, but you can keep it. It looks good, baby, you should leave it hanging off your shoulder. Give me them bare feet dancing down the hall and you're smiling at me, running your finger down the wall. You know what I want, I got what you need. Take it from me. Just take it from me. Take my word, take my heart, take my kiss, and maybe take it too far. But baby, take it from me. Oh, you can steal a kiss, I won't call you a thief, but take it from me. What I got to give, you can have for free. Just take it from me. I'll just take it from me. Take It From Me van Jordan Davis. Om het nog allemaal even op te rappen. We gaan er alweer afsluiten, de show. Wil ik dan toch even vragen, Marita, je hebt een toch wel vrij diverse baan. Hè? Dat is meer dan duidelijk. Wat is er nou lastig daaraan? Wat vind je moeilijk? Alles onderling coördineren, zeg maar. Dus wat vindt wanneer plaats en wanneer kan ik wat doen. Maar ik denk dat dat ook wel weer de uitdaging is. Oké, ja, en lukt je dat dan ook vaak dat je denkt van, dat is, mag ik trots op terugkijken of lukt soms ook iets niet? Nou ja, soms lukt ook iets niet. En als je daar gewoon eerlijk in kan zijn, dan kun je altijd hulp vragen. En er zijn genoeg mensen in de sector die zeggen, ik kom even uithelpen. Mm-hmm. Want soms zijn er gewoon heel veel mensen nodig. Mm-hmm. Maar over het algemeen lukt dat eigenlijk wel goed. Ja, het is natuurlijk wel een sector waar je echt flink met ellebogen moet werken. Zo gewoon lastige keuzes moet maken, neem ik aan. Ja. En toch wel echt moet staan voor je ding. Steven, wat was voor jou het lastige aan het album om het op te nemen? Wat vond je het allermoeilijkst? Vooral toch de eenzaamheid en hoe zelfkritisch ik ben. En dat is ontzettend lastig. Vooral als je het alleen bent aan het doen en je hebt niemand die zegt of het goed of niet goed is. Dus je bent je de hele tijd af aan het vragen van, wat is het wat ik aan het maken ben? Is het überhaupt wel iets? En als je dan zelf kritisch bent, dan maakt het jezelf nog extra moeilijk. Ja, oké. Nou, dat is zeker duidelijk. Ja, en goed, de dingen waar aan in de toekomst zeker nog gewerkt kan worden. Hè. En op dat gebied wil ik toch even het bruggetje maken van games. Want ja, gamen kan af en toe ook lastig en uitdagend zijn. Hè. Het is natuurlijk ook lastig om misschien zo'n FIFA-spel te winnen. Of welke game dan ook we met tijd over hebben. We gaan er weer door naar de laatste plaat van de show. Dat is Tequila Makes Her Clothes Fall Off van Joe Nichols. En dan zometeen alweer afsluiten, helaas. She said I'm going out with my girlfriends, margaritas at the Holiday Inn. Oh, have mercy, my only thought was tequila makes her clothes fall off. I told her put an extra layer on. I know what happens when she drinks Patron. Her closet's missing half the things she bought. Yeah, tequila makes her clothes fall off. She'll start by kicking out of her shoes, lose an earring in her drink, leave her jacket in the bathroom stall, drop a contact down the sink. Them pantyhose ain't gonna last too long if the DJ puts Bon Jovi on. She might come home in a tablecloth. Yeah, tequila makes her clothes fall off. Whoa! She can handle any champagne brunch, a bright
bridal shower with Bacardi punch. Jello shooters full of smearing off, but tequila makes her clothes fall off. She'll start by kicking out of her shoes, losing an earring in her drink. Leave her jacket in the bathroom stall, drop a contact down the sink. She don't mean nothing, she's just having fun. Tomorrow she'll say, oh, and how have I done? Her friends will joke about the stuff she lost. Yeah, tequila makes her clothes fall off. Oh, tequila makes her clothes fall off. Oh, tequila makes her clothes fall off. Lucas on Air. RTV Maastricht 107.5 FM. I went looking at pictures I didn't want to see. They brought back memories. You look happy, I guess. Got the life that you wanted, but it ain't with me. You would think by now that I wouldn't care. It's been a couple years and yeah, I've had my share of other broken aparts, but I only shed real tears over ours. Now I'm in this cold bright light, and this don't even feel like life, 'cause I don't have the only woman who believed in me religiously. And now I'm in the back of the church, praying just to stop the hurt, 'cause I don't have the only woman who was there for me religiously. Remember watching you play me our song on guitar, I thought I'd marry you. Act like I'm happier now, but all of my friends know that ain't the truth. And lately life's been good to me. Mama's healthy and I'm helping out the whole family. A lot of people know my name, I made a little change, but that don't mean nothing, 'cause now I'm in this cold bright light, and this don't even feel like life, 'cause I don't have the only woman who believed in me religiously. And now I'm in the back of the church, praying hard just to stop the hurt, 'cause I don't have the only woman who was there for me religiously. Brought me to God and I put you through hell. You were all about us, I was all about myself. What kind of man would lose a woman like that? If my soul could be forgiven, I would give it all back. Now I'm in this cold bright light, and this don't even feel like life, 'cause I don't have the only woman who believed in me religiously. And now I'm in the back of the church, begging God just to stop the hurt, 'cause I don't have the only woman who believed in me religiously. I ain't got the only woman who was there for me religiously. Ja, de enige echte hype, Bailey Zimmerman. Ik spreek het gewoon in het Duits uit. Zimmerman, religiously. Sluit deze show alweer af. Marita, Steven, hartelijk dank voor jullie komst. Bedankt dat ik hier mag zijn. Ja, top. Hopelijk vonden jullie het leuk. Absoluut. Zeker, ja. Ook voor jou, voor herhaling wat mij betreft, Marita. Volgend jaar met de tuurlijk. Week van de Limburgse Popmuziek. Weer van harte welkom. Of met een of ander evenement of festival wat je wilt promoten. Ja, cool. En 4 augustus dus Martin Sille te gast. Hè, wat jij ook voor mij geregeld hebt. Dus daar ook hartelijk dank voor. Nog speciale weekendplannen of zo die we kwijt willen op het allerlaatste moment? Nee, ik ga vooral veel proberen te slapen. Ja, nou, dat kan me voorstellen, ja. Ja, met een kind heb je dat soms even nodig. Jij nog veel optredens van de Week Limburgse Popmuziek? Ja, nou ja. Zoveel mogelijk. Dus, Zoveel mogelijk ja. gewoon bezoeken, zoveel mogelijk gaan kijken. Nou, dan wens ik jullie beiden heel veel plezier mee. Rust lekker uit. Kijk lekker naar muziek of luister lekker naar muziek. En dan spreken we jullie de volgende week weer natuurlijk weer hier. Kijk op social media wie er de volgende week te gast is. En een hele speciale gast is er dan te gast. Dus ik kijk er nu al naar uit. Tot dan, fijn weekend. Doei! Vanuit de hoofdstad van